Welcome Schorpioen. This is the beginning van your year 2022 tot en met 2023. Dit is je jaar 2022. Niet vergeten, als je bent geboren eind van de jaar, de enige mensen dat celebrate januari, mensen dat geboren in januari, which is Stenbok en Waterman, is de enige mensen dat zijn verjaardag of zijn jaar 2022 is beginnen 1 januari. Voor de rest van jullie, Schorpioens, dat is geboren, jouw jaar begint in de Schorpioen season. Schorpioen season is 23 oktober tot en met 29 september. Oktober, november. Dus het is altijd 4 weken voor de season en this season is jullie Schorpioen season. Nou, Schorpioen die is geboren vanaf 24 tot en met 30. Dit is je lezen. Ik ga het doen per huizen en dan weet je wat te verwachten, oké? De eerste 3 maanden van het jaar gaan we eerst even kijken, oké? Dus hier hebben wij de energie van december. De energie van december is dat heel veel van jullie, dat hebben iets mee te maken. Je wordt succesvol over een problematische situatie. Sommige van jullie had some sort of a probleem, issues met onder. En je hebt een groot succes over, een groot overwinning over mensen en dingen wat mensen hebben tegen jullie gedaan. Heel veel van jullie in je inner self, je krijgt een zelf van vervulling in je inner self en je overkomen issues, situatie en problemen dat was creëerd rond jou, oké? Tweede huis is de huis van geld. Heel veel van jullie Schorpioen en een ramely of boodschap person is in heel veel problemen. Mensen recognize dat deze ramely of boodschap person hebben opgelegd heel veel geld. Mensen nou zitten om te bekijken en recognize dat deze persoon was je grootste vijand en zit je op te leggen heel veel geld. Dus heel veel van jullie Schorpioen dat hebben issues met je financial status of zo. Het heeft mee te maken met een ramely of boodschap person dat zit chaos te creëren in je huis. Nou, verdriet is hier voor deze persoon, omdat deze persoon moet het geld helemaal gaan terugbetalen. Mensen recognize dat deze persoon was niet eerlijk en oprecht en hebben jullie Schorpioenetje heel veel geld genomen van jullie Schorpioenetje, oké? En de derde huis zien wij een groot succes als jullie zijn ondernemer. Je ondernemer wordt groot geworden door international en dat is zeer positief. Heel veel van jullie gaat heel veel geld verdienen international. Of als je gaat zaken of je denkt aan zaken op te zetten, het gaat best wel groot worden. Je gaat financieel stabiel, je krijgt financieel stabiel. En alles wat te doen met social media en dat soort dingen wordt zeer, zeer positief. Dus ga voor het, je ondernemer wordt groot geworden, oké? En de vierde huis is de huis van de family. In de vierde huis van de family verdriet voor een weeskal, verdriet voor een crave. Dus als je bent in een relatie met een weeskal of een crave, je komt achter iets wat een weeskal en een crave heeft gedaan. En deze mensen worden gezien van soms soort van leugens en oneerlijk spelletje dat deze mensen hebben gedaan. Nou, het probleem is dat mensen recognize en krijgen soms soort van over informatie over wat is gebeurd en mensen nou krijgen inzicht en recognize. Dus dit kan je vriendinnetje, zus of broer, dat is een weeskal of een crave. Je komt achter te vinden wat deze persoon heeft gedaan. Als we kijken de vijfde huis is de huis van vrienden. En sommige van jullie gaat recognize dat je vriendin of een vriendin heeft heel veel geld van jou genomen of opgelegd. Heel veel geld van jou. Mensen krijgen inzicht en gaat soms soort van informatie krijgen en recognize wat een vriendin heeft gedaan. Dus sommige van jullie misschien is je vriendin of zo en je gaat recognize dat je vriendin heeft je opgelegd heel veel geld. Kan je kinderen, moeder of zo, en je gaat even recognize wat deze mensen heeft gedaan. Dus is een vriendin dat sommige van jullie gaat in some soort van problemen komen met geld. Als we bekijken de huis, als je wil een huis kopen of verkocht, het gaat je lukken. Als je wil problemen, daar was problemen met de bank financial institution, problemen met de financial status, problemen
met geld uit op een huis te krijgen, dat soort dingen. Het gaat je lukken vanwege doordat alles wat mee te maken met huis of je dagelijkse, de roof over je hoofd, dat gaat je lukken. Geld komt terug, oké? Dus dit kan een situatie als je bent een ondernemer en je werkt vanuit huis, je gaat heel veel verdienen, oké? Verdriet is hier, omdat verdriet over heel veel geld. Verdriet komt op van wekens dat sommige van jullie Schorpioen gaat nou recognize some sort of overeenkomst of some sort of problematic situatie waar je kunnen veel geld verloren of iemand heb je opgelicht heel veel geld of dat soort van situatie, maar er is groot verdriet over geld en hier staat het in de 8 en de 7 house. De 7 house is over geld, over contractual overeenkomst. Maar dit is zeer emotional, omdat je verloor heel veel geld. Mensen nou krijgen inzicht en krijgen inzicht over wat is gebeurd. Nou, Schorpioen, this is your house. This is your 8th house. Schorpioen mensen, je zit altijd in de 8th house. Je bent gestoord door de 8th house. Nou, de 8th house heeft mee te maken met de unseen, de 8th house heeft mee te maken met geluk. De 8th house heeft mee te maken met je connect met jezelf op een higher level. Maar in dit jaar, na je verjaardag, je gaat even achterkomen dat een groep van mensen wordt je grootste vijand. En het is oké vanwege dat je hebt een verstand hiervan en krijgt inzicht en weet wat is gebeurd. Oké. Dan we zien een situatie met problematische situatie met sommige van jullie misschien thuis, misschien op de workvloer, emotie thuis, emotie op de workvloer komt op. Voor sommige van jullie hebben some sort of emotional issues met de boodschap person. Mensen krijgen inzicht en recognize some sort of emotional problemen wat jullie Schorpioen krijgt met de boodschap person of een buitenlander person of some sort of a group of buitenlander mensen dat misschien kom je grootste vijand of zo van iets wat je hebt daar achter gekomen. Nou, emotie, huge emotie komt op met iets mee te maken met de 9 house. De 9 house heeft mee te maken met je huis van geluk, je huis van de geluk voor de mens. Oké, dus dit is de 9 house. Dus in de 9 house er is emotie en ik kan hebben mee te maken met een boodschap, maar ik kan ook hebben mee te maken met iemand dat je bent getrouwd met of iemand dat je woont met. Dat hebben heel veel emotie voor jou. Some sort of a news come op van een weegschaal. En sommige van jullie Schorpioen gaat some sort of a news krijgen van een weegschaal. En deze nieuws gaat je opleven en vertel iets over een vriend of een vriendin. Dus als een weegschaal is een vriend of een vriendin en je bent getrouwd of in een relatie met een weegschaal of zo, je krijgt dat deze weegschaalvrouw some sort of a news of break. Je gaat recognize dat deze weegschaalvrouw zit jou misschien je telefoon, misschien je informatie te nemen en te access en die is gepakt, oké? Als we bekijken de house, de 11th house, de 11th house, sommige van jullie gaan terug naar career. Oké, sommige van jullie met de career, een boodschap, een weegschaal gaat some sort of a bericht aan jou geven, dat is niet zo goed. Some sort of a communicatie van een boodschap, van een weegschaalpersoon komt naar jou naartoe, dat is zeer emotional, dat gaat je krijgen, misschien is je moeder of zo, maar dit is in de huis van career of zaken, dus wees voorzichtig dames en heren, het is je week van, en dit voor sommige van jullie, het gaat in de maand van december, januari, februari, maart, april, mei, juni. Dus Schorpioen, pas op, want in de maand van juni, je krijgt om te horen iets. En in de maand van juni, een weegschaal gaat iets aan jou vertellen. Dat is niet waar, oké? Als we kijken, de 11e huis, de 11e huis heeft mee te maken met betalen, geld, informatie, groep van mensen, overheid, instituties. Ik ga nou recognize dat sommige van jullie Schorpioen was opgelicht of sommige van jullie Schorpioen iets wat moeten uitbetalen was nooit uitbetalen of is er een rechtszaak of zo. Heb je iemand geslepen voor iets te betalen? Dit komt op in de maand van
juli, augustus, september. En mensen gaan nou recognize. Dus geld komt terug naar jullie. Schorpioen, dus jullie Schorpioen. Je komt achter iets en je probeert de situatie in balance om te brengen. En dat creëert heel veel vijand tegen jou. Maar toch, je krijgt je geld terug als je het geld vermist of geld dat moet uitbetalen. En je 11 house en in the 12 house, your 12 house is good, 11 house and 12 house is good. 11 house is group of mensen, 12 house is emotie. Sommigen van jullie Schorpioen, dat geld dat je moet uitkrijgen of was gestolen van jou, je krijgt het wel terug. This is a chaotic situatie en een issue dat was creëerd. Mensen nou komen achter en recognize wat er gebeurt en mensen krijgen inzicht en krijgen inzicht over een situatie dat zit te spelen over heel veel geld. En het heeft mee te maken met jullie Schorpioen. Dus jullie Schorpioen kunnen recognize dat je partner, je familie of zo, of je zaken hebt verloren heel veel geld, maar deze geld komt wel terug. Dus dames en heren, is best wel een goed jaar. Om te zeggen, dit is best wel een goed jaar, omdat wat gebeurt is dat in de maand van juni, augustus, september, je krijgt best wel geld. Oké, en geld dat was verloren of je had geld kwijtgeraakt, geld komt terug. Maar je krijgt vijand. Oké, dus in je huis, Schorpioen, is zoiets als een groep van mensen wordt je grootste vijand. Dus let maar hier op. Oké, let maar hier op. De 3 van Pentacles is netwerk, samenwerken. Dus dit kan werk, dit kan ondernemerschap. Maar een groep van mensen, er is een groep van mensen dat wordt je grootste vijand. Dus let hier op. Dames en heren, ik hoop dat dit kan helpen. Namaste, tot de volgende keer.